Kaide. Mine, Namarilva. En dit is Pangtori. Vandaag leer je hoe je het werkwoord draai correct gebruikt. Draai betekent draaien, maar het heeft veel betekenissen afhankelijk van de context. Dit is wat je leert, de juiste context herkennen en toepassen. Laten we naar de volgende voorbeeldzinnen kijken. Draai akukujimi. Roer het beslag voor me. Of keer de koek voor me om. Draai stoel. Keer de stoel om. Aboto draai dan asun. De boot is omgekanteld en daarna gezonken. Sla deze video op zodat je er altijd mee kan oefenen en bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.